En ik heb het maken twee lino als gedicht voor de lyrische kranten. En hoe is het ook nog pleetst. Het onderwerp is crisis. En ik hier leer op de lyrische schrookcursus. Als ze een onderwerp opjouwen, een thema, gaan daar dan een correcte orenkant mee op. Nou, dat doe ik natuurlijk niet. Ik heb een gedicht geschreven over iemand die een crisis gehad had, die er terug heen is en die haar nou zelf de gelukkigste mens op de hele wereld neemt. De crisis van mij. Is weer voorbij, de zinnen schijnt jood ek van mij. Al ligt het maar heel gewoon, ik ken de brood weerom. Ik dacht dat het niet slagjes zo, ik meende maar dat het net kon. Nou volg ik enkel mijn gevoel en vind weer zin en doel. Dat ik het ken, denk je, dat ik mijn Bijbel vind, al lees ik echt bij het wie. En zit het echt nog alles in, weet nou dat ik het ken. Waarbij is dit verziekje maar een richting wezen op mijn maan. Ik blijf net langer hier wat staan, ik ken weer verder gaan. Ik voel me goed, zo sterk en blied, er komt van mij een nieuwe tijd. Net langer twerkje in het schaat, ben op het goede paard. Dat ik in de Bijbel vind, al is het dek maar hulp in. En zit het dek nog vol eens in, weet nog dat ik het ken. Ik wil dat ik in de Bijbel vind, al is het dek maar hulp in. En zit het dek nog vol eens in, weet nog dat ik het ken.